zal het zien, de groenling. Goede ochtend. Mooi. Morgen. De hond is wakker. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik zoek jullie even weer stoppen. Ik denk, oh nee. Ja, maar toch is het zo. Ja, vertel. Nou, eigenlijk is dit programma is zo opgezet dat geen meer moet vertellen dan ik. Oké, nou ben ik heel benieuwd wat ik moet gewoon vertellen dan aan jullie in mijn zoterdagse kloffie. Nou ja, door is het zaterdag voor, hè. Wie is de groenling? Dit is mijn school. Ik ben directeur van basisschool De Groenling in Panningen. En die lopen vandaag met de wandelvierdaagse mee met een enorm grote groep. Dus ja, als trotse directeur stond ik hier uiteraard te juichen. Meest voor de hand liggende vraag is dan, waarom wandelt de directeur niet mee? Ja, de directeur heeft zeker ook mee gewandeld. Absoluut. Afgelopen woensdag heb ik met mijn kids samen meegelopen. Kijk. Zo wie dat huurt. Oh, dus ben je een wandelvierdaagse of ze niet alle 40 dagen mee te wandelen? Geloof me, als ik alle 4 dagen mee had kunnen lopen, dan had ik meegelopen. Maar dat ging helaas niet. Oké. Nee. Altijd willen weren, schooldirecteur? Nooit. Nooit schooldirecteur willen weren. Maar ik wil wel heel graag directeur van basisschool De Groenling weren. Nee, het is heel serieus. En waarom dan wel van de groenling? Ja, dat is gewoon een hele toffe school. Dat is van een hele toffe stichting. Dus de visie die er loog bij basisschool De Groenling loog zo in mijn persoonlijke waarden. Dat ik dacht, ja, hier pas ik. Dus zodoende heb ik toch gesolliciteerd. Wat is dan die filosofie? Vertel eens. Nou, we stonden op de eerste plaats voor... Oh, dan ga je de zooi filmen. We stonden voor het stukje plezier op de eerste plaats. Want het heeft vooral te maken met een warm pedagogisch klimaat. Waar we voor staan. Aan de andere kant een stukje vertrouwen. Het vertrouwen van nog ouders, nog kinderen. Vertrouwen hebben in het kind. Dat het kind zich kan ontwikkelen als we het goede bieden. Het stukje ontwikkeling. We zien school, dus we willen natuurlijk ieder kind voorgoed helpen. En een stuk eigenaarschap, zodat ieder kind zich kan ontwikkelen met hoofd, hart en handen. Waar we als Stichting Prisma voor staan. Ja, kijk, we rollen het er zo goed. Op zaterdagochtend, terwijl ik boven de bedden stond te verschonen. Een stuk fly. Ja, nou, dat hebben we ook. Welk stuk fly? Waarom begint Stig altijd over... nou ja, goed. Ik ken er maar één, de grasse smulpaap van het team. Nou, je moet best op de koffie komen, maar dadelijk komt de rest eraan. Dus, En de rest is? mijn man en... Die zien aan het vriendin. wandelen nu? Nee, die zijn boodschappen aan het doen. Mijn dochter is, ga je dadelijk lopen, de jongste. Oké. Maar die loopt niet met de groenling mee. Wie al Alleen zien de woensdag. kids? Mijn kids. Ja? Ik heb er eentje van 11, een van 12 en eentje van 15. Oké, en wat voor merk? Allemaal meiden. Oh. We hebben echt een groot meidenhuis. Och, Ja. de vader! De arme De papa. vader! Ja, Maar hij zal wel enorm trots zien op zijn Uiteraard. dochters, of niet? ja, Ja. zeker. En wat duist ze dan als vader met die dochters, als ze alleen maar dochters is? Wat duist me wachten totdat ze vriendjes krijgen? Nee, nee, hij is heel actief bij de hockey. Voor de jongste is hij heeft heel lang meegegaan naar de korfbal van de oudste. En met de jongste heeft een klik op het stukje muziek. Oké. Dus ja, ook als papa gaat het prima. En pap maakt zelf ook muziek? Nee, maar pap doet bij mij on stage mee. Dus dan zingt er. Hij zingt! Ja, nou ja, hij doet zijn best om te zingen, laten we het doorpaaien. Zien ze dat? Nee, dat is mijn vriendin, die komt ook op de koffie. Die denkt, oh nee. Die geeft een enorme Ja, poemgaas denkt, nu. ik gewoon. En terecht. Nou ja, die zal denk ik dadelijk wel dan weer een teken van leven geven als we je weer wegzien. Ik denk het ook. Ja. En jullie gewoon zo heel helder rond, jullie gewoon overal aanbellen? Of, Nee hoor, nee. Kent ze het programma onderweg? Nee, ik zie jullie hier opeens voor mijn deur stoppen. En ik ging er eigenlijk vanuit dat jullie kwamen vanuit de commissievergadering van de afgelopen maandag. Waar we als school hebben aangesloten. Ik denk, oh nee, komen die weer geen op zaterdag? Wat was er dan aan de hand in die commissievergadering? Nou, we hebben wat vragen rondom onze huisvesting. We zijn enorm gegroeid als school. En we zijn eigenlijk al een hele tijd aan het vechten voor meer ruimte in onze school. Dus ik maak gebruik van deze kans om dat nog eens eventjes ter sprake te brengen. Nou, wat heeft ze... Oh, ze is... Lach me niet uit. ze is hallo! Een beetje, Hallo! Oh, die komt op de koffie. Ik kom op de koffie. Met Oké. een blij. Ja, dat wisten we al, ja.
Nee, maar vertel even, wat heeft ze dan aan extra ruimte nodig? Nou, ik ben sowieso voor de lange termijn hebben we 4 extra ruimtes nodig. En er ligt een heel mooi plan wat binnenkort naar de raad toe gaat. En dan kunnen we de hele GroenLink verder gaan uitbouwen. Dus daar hopen we eigenlijk op. Ja, ik heb ook even gezellig kijken. Maar vooral voor de tijdelijke oplossing zien we nog heel erg zoeken. En willen we heel graag 4 extra units. Maar daarvoor zien we nog in gesprek met de gemeente. En wie ziet het er op dit moment uit? Op dit moment heb ik een vurig betoog gegeven afgelopen maandag om dat nogmaals te benadrukken. En ik weet dat ze bij de gemeente er keihard voor aan het werk zien om voor ons een prachtige tijdelijke oplossing te gaan verzinnen. Dus. Wat is wat ik denk? Nou? Ik ken dich nog een paar minuten. Hè? Ja. Ik denk dat Stig immers best als Stig ergens 10 tanden inzet. Dat hier ik vaker. Ja. Ik geef niet zomaar op en al zeker niet Dat als is het een geen doorzetter. kinder. Ja. En ik vind gewoon dat onze kinderen dat verdienen, maar dat bovenal mijn team dat verdient. Het zijn keihard werkende onderwijskanjers die het verdienen om een goede onderwijshuisvesting te creëren. Dus, en als ik dan door voor vandaag op mijn zaterdagsklofje dat wil ik vertellen, dan doe ik dat met heel veel plezier. Is dit nou totaal anders dan dat ze normaal gesproken Ja, normaal loop ik er toch wel iets chiquer mee als ik aan het werk ben. Ja? Ja. Dan loop ik niet in mijn korte spijkerbox. Dan ben ik toch wel iets chiquer gekleed. Wat voor een directeur best ik? Ik heb een enorme onderwijspassie. Ik werk heel hard. Maar ik werk vooral met mijn hoofd, met mijn hart en met mijn handen. Dus, en ik ben er iedere dag. Dus wat dat betreft, ik stond voor mijn school. Ja. Wat ik ook enorm grappig vind. Ja, mijn ogen waarschijnlijk. Ja. Dat is wel, dat zie je niet zo druk. Nee, dat is zie bijzonder. je niet vaak. Nee, Er is klopt. één bruin oog en een één blauw blauw oog. Daar bestaat een naam voor, hè? Ja. A-Design. Geen idee. Ik Mijn weet niet meer zus precies hoe het heet. Oh, kijk. Wat zeg je, Ben? Nou, dit is iets. David Bowie heeft iets. Ja, gelijk. kijk, Ja, daar maar- weet ik het wel van. En volgens mij een van de broertjes, de boer ook. Ja, volgens mij heb je dit een is- vlekje. Die Ja, hebben een vlekje. Ja, en dit is anders, want mijn zus had één pupil groter dan het andere. En dat is A-Design. Ja. En dat had Bowie ook, maar hij heeft ook verschillende kleuren volgens mij. ja, klopt. daarbij. Hij heeft ook een bruin en een blauw, maar Ja. bij mij is hij inderdaad wel behoorlijk specifiek Heel- aanwezig. Ja. Heel uniek. Ja. Ik sta er versteld van. Dat was ook leuk, want als hij op de achterbank zit, wat hij allemaal oplepelt. Ja, het is dat is een, waar. het is een Een wandelende encyclopedie. Wat Ja, vond ik? nee, vooral Ooit als het- leerkracht ja. willen weren? Maar het is vaak useless information, hè, wat ik weet. helemaal Nou ja, niet. het is nooit useless. Nee, helemaal niet. Oh, Bijna, Nee, ik kom geniet eens. altijd van jouw geschiedenislessen op de achterbank. Die zou je zo... Ik zeg net ja. van, nou, Watch ik the zie een bike. carrière Ja, ja. switch. Nou, ik weet Voilà. niet of op jouw leeftijd ben Nee, is een te carrière... laat. Ja. Maar Nou, ga door, dat sorry. heeft niks met leeftijd te maken volgens mij. Wat is nou het allerleukste in die vak? Het allerleukste is de ochtend, om 20:08 stond ik boeten aan de deur. En Ja? dan komen al die kinderen mijn school in. En dan mag ik ieder kind even 's morgens goeiemorgen wensen. Dat is het allerleukste wat er is. Mensen dat nou echt? Ja, dat meen ik Duist echt. de schooldirecteur staat iedere morgen aan de Boeten. deur. Als ik niet door ergens boetenavond moet zien, als ik op school ben, stond ik om 20:08 bij de boetendeur. Of het nou regent, stormt, maakt me niet uit. Maar ieder kind werd goeiemorgen gezegd. Nou, zo heb ik het geleerd van mijn directeur, hoe ik het op de Willemsschoolborg gewerkt heb. En zo doe ik het nu nog steeds. Ja, sorry. Wat bijzonder. Nee, dat is voor first naar thuis. Weet je, op het moment dat ik geen contact zou hebben met die kinderen, waarvoor zou ik dan ooit directeur worden? Dus ja, dus dat is het hart van mijn werk. Van die kinderen daar huur ik van hoe het gaat op school. Ik kan leuk kijken naar resultaten en naar data, maar ik zie het iedere ochtend in die uitjes als ze 's morgens komen. En eindelijk heb ik laten zien dat een tand goed heeft en een ander laat zien dat hij gevallen is of een diploma heeft gehaald. Of ik van de ene kreeg ze een knuffel en de andere kreeg super chagrijnig omdat hij geen zin had in de dag. Ja, dat is voor mij een dag mee start naar de koffie dan. Heb ze ook van die bepaalde rituele hetoes? Nou, hier stond ik niet 's morgens aan de deur te wachten wie staan mijn Een dames kwart naar over acht. komen. Nee, maar we hebben wel een behoorlijk sterke rituelen hier ook in huis. We eten altijd samen aan tafel, iedere ochtend ontbijten we samen. En dat zijn van die dingen echt wel, vinden we in ieder geval heel belangrijk. Hetzelfde als de koffie met de fly op de zaterdagochtend. Want dat is gewoon standaard. Ja, als daar mijn man en mijn oom terugkomen, die doen altijd samen boodschappen, dan is het heel gezellig samen koffie. Dus als jullie zin hebben, zou ik zeggen, sloet maar aan.
We hebben een fly staan. Was die vriendin dan gebleven? Ja, die is gewoon naar binnen. Ik denk dat hij hier ergens achter de deur staat te gniffelen. Is die, oh. Ja, hier maar. Zeg al. Wie heet ze trouwens? Judith Judith. Uberbach. Judith, ik moet zeggen dat het rolt er allemaal heel merkelijk uit. Dat heeft ze dukker, sommige dingen heeft ze natuurlijk al dukker verteld. Maar ik vind wel dat de passie spat er vanaf. En als mensen zeggen nou van, daar klopt in werkelijkheid helemaal niks van, dan moeten ze even mee bellen. Maar volgens mij... Ja, maar dat is ook echt, what you see is what you get. Er is geen woorden aan, nou, ik doe mijn werk echt met heel veel plezier.